Welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik je leren hoe je koe kan gebruiken. Eigenlijk heeft koe verschillende betekenissen. Koe betekent samen met, als, dan, datgene, diegene of die. Laten we oefenen. Nummer 1. Junto cubo. Junto cubo. Samen met jou. Eta més bonita kudimi. Eta més bonita kudimi. Het is even mooi als de mijne. Nummer 3. Ekas ta más bonita ku esaki. Ekas ta más bonita ku esaki. Het huis is mooier dan deze. Nummer 4. Eloke kubo kemen. Eloke kubo kemen. Datgene wat je bedoelt. Nummer 5. Esun kuasie. Esun kuasie. Diegene die het heeft gedaan. Nummer 6. E persona kuta bende pasteci. E persona kuta bende pasteci. De persoon die pastijtjes verkoopt. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren op het kanaal en like de video. Ayo!